Vooral nog ontspannende gezichten bij de boys, maar het is wel 4 van Tolvenwest. De mat moet worden om zicht te houden op rechtstreeks handhaven in de topklasse. Maar ook om kans te houden op promotie-degradatiewedstrijden. En thuiswedstrijden binnen voor de boys geen pre. 7 keer op Riegen, geen winst. En dan is dit de Sandelminuut van de wedstrijd. De Vlazet. En daar staat Stroeve die paast op Penterman, Hielke Penterman. Hij zorgt voor de 0-1. En dat belooft net volle goeds. Wat een vrijheid er voor de onvallers van HHC. En Harkemasse boys moest het stellen zonder Oebele Skokker, Havi Bischoff en Leslie Vellinga. Alle treien scorst. En er gaat dan ook net zo volle goed in het eerste part van de wedstrijd. Drutte Flaters in de passing. Er is zo'n klok voor HHC wie een pleeg is voor Harkemasse defensie. En Roy Stroever ging het correct net aan, en zo bleef het 0-1. Het publiek zocht ook dat het weer moeizaam gaat. Paas van Hooiveld op Rob van Bunderen. Dan een boetekans hier, Jooks. Op de vrijsteer Marcel Pannenkoek. En dan is Rob van Bunderen goed mee opkomen. En jouwt er Marcel Pannenkoek een net te missen kans. En zo wordt het uit het neerwooi in de 22e minuut in gelijk. Marcel Pannenkoek, hij joeg sneuren omdat hij de club verlitten heeft op het eind van het seizoen. De boys kregen hier nou juistjes meer grip op wedstrijd. Maar best weer al keer nog net. HC mooi de gevaarlijke Gersom Klok op onja van Stijn Paul. En dan het boedelkansje rechts wat krek het jonken gaat. Harkemasse boys. Johnson Bakuna, hij is in het veld komen. Rob van Bunderen. En dan het schot er van de opkomende Roelof de Jong. En dat jet krijgt oer de goal. Goeie mogelijkheid voor de boys. Pieter Spinder, de voorzitter van Harkemasse boys, had meer zorgen als Robert Veenster, de directeur van Jereveen, die het jonken op stiert. En dan is het de tweede helft. Mooi Romano Denneboom in het veld. De terugtikje van Denneboom op Johnson Bakuna. Bakuna nog altijd. Er komt dreiging van de invaller uit. En dan zie je Scott wat krijgt oer de goal gaat. Prima werk van Johnson Bakuna. Op een ei Johnson Bakuna. En dan is het Bas Hooiveld niet mooi opkomt. Houdt de bal daar knap in. Op een ei Bakuna. Speelt je meestal goed uit. En dan het de keeper Beukenveld daar mooi te mooi. Maar hij weet hem wel te keren. Maar het weer even paniek bij HC. Roelof de Jong. Jeetje verscorend de fout in. Gersom Klok. Dan de misser van Arjen Bergsma. En dan staat Renko van Eken helemaal vrij. En zo is die de 60e minuut. 1-2 voor HHC. Arjen Bergsma, hier die bal gewoon voortskoppen matten. Maar dat misleert het volslijn. Zodat er van alles misgong bij de boys. En dan is het 1-2. De boys die beziek je dan nog wel om te truinen. Hier de kopbal van Koos Werkman, maar die gaat oer de lotte. En dan gaan de kopjes heen bij de boys. Johnson Bakuna. Hooiveld komt mooi op, maar hij kiest voor Denneboom. Maar die had een min oornamen dan nog het schot van Hooiveld. Maar de bal gaat achter. En dan begint de tijd te dringen en dat gaat ten koste van de nauwkeurigheid. Minder vrije trap van Bakuna. Maar hij mooi op nee. Paast op Rob van Bunderen. En die shit, maar dat gaat krek niet aan de goal. En dat is dan het eind van de wedstrijd. Het hoeft niet meer op een verlierspartij op eigen veld van de boys. En zo komt direct de degradatie nou wel heel dichtbij. Wij moeten volgende week beslist een punthelling winnen. En dan hebben wij de nijcompetitie. Nou, dan moeten wij 29 mei de winnaar van de haatklasse B. Nou, en lukt dat net, dan hebben wij als alternatief een beslissingswedstrijd in SWZW. Maar ja, Safir moet net komen. Nee, het wordt een poepentoer, hè? Ja, dat is zo. En je hoort ook wat. Iedere voordeel je hoort wie dat er geen kaarten vallen binnen. Dus wij kunnen volgende week wel eigenlijk op je sterkste komen.